Is het herhaling. Dus gewoon met herhaling. Op het moment dat ik zeg stop, dan is abrupt stop, dan kunt er een beetje tekst tussen en dan kun je verder op C. Ja, dan kunt je goed raad aan zeggen. Ja. Welke van de drie? De vraag die u zichzelf stelde voordat u innutte. Dat de kerken alsmaar leger worden. Heeft u daar het antwoord op? Nou, dan ga ik meteen mee hoor. Nee, die andere vraag. En wat is dit? Misschien helpt het u om uw eigen reisdoel te bereiken. Adieu en ga met God. Dus we beginnen tutti en de tweede keer solo. Even voor de speakers. Ja?
Voor dat even nooit veranderen. Dus als het een Ja. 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 Mensen doen de licht. Ja. Dus de eerste keer tutti, tweede keer solo. En halverwege de solo zijn er minder mensen. Hebben we zo eigenlijk. Zal ik vanaf de tweede keer even beginnen? Vanaf de kleine Tweede keer. Is het goed? Ja. Ja. Nou, wacht even, ik zal even een stukje herhalen. Ik zal het meepakken. Pak maar vanaf 31 en dan herhalen. Ja? Snoe even tutti. We beginnen even met de bril. Ja. 31. Hebben we hem? 31. Tutti. Ach, liebe Mutter, gib mir einen Rat. Schreibe mir mal für morgen die römische Uhr an Land. Die römische Uhr an Land.